Een grote domper voor de familie Brouwer van Metzlewier naar een volle bron. Op 20 september ging haar keuken in vlammen op. Gelukkig wie de moorman er op die het bij, werd toch de rest van het huis besparen bleven. Zo'n Cor Brouwer vertelt het verhaal van zijn ouders. Ja, je ziet een tablet onder de lader. Daarna is die een airfryer en die tablet die vat de brand op een gegeven moment. Dus uiteindelijk die airfryer is meegegaan, je ziet wat gasjes die is meegegaan. Je ziet een koelkast die is bij. Dus zou weer wat schade. En het leek in eerste instantie het wel wat mee te vallen. Maar uiteindelijk had er een inspectie geweest en die zeiden wel van nou ja, er moet dan wel een prutte gebeuren. Dus het hele plafond is eruit hellen. Die ben we nou weer aan het opknappen. Dus dat rent al jaar. Je wint wat tegeltjes die wint beschadigen, dus dat moest er al jaar uit. Dus ja, dat is eigenlijk wat hier gebeurd is. Het wie net de eerste keer dat het onheil de familie Brouwer trof. 9 dagen later ging haar auto in vlammen op, wie als Mem onderwijs wie. De auto is voor de familie onmisbaar en de verzekering vergoedde te dijwaarde van de wijn. Maar Cor is bang dat dat geen vet wordt deze ziel. Zo'n busje wat ze heen wie eigenlijk een snelle oplossing, het wie een harder busje, dus dat had ik net de hoofdprijs geweest. Maar ja, ze moesten natuurlijk ook weer snel. En dat komt omdat ze pleeg ben. Inmiddels een stuk of 4 en volgens mij hebben we op zijn max weer zo'n of 8 wel honger. En ja, dus die auto is gewoon nodig. Dus ze haalt dit heel snel handelen. En dan gaan ze gewoon die bij wat ze heen, gaan ze gewoon een nieuwe auto kocht. Of nou ja, nee, tweede hongens, derde hongens. Maar ja, dat winnen ze nou ook weer van plan. Dat zien we wel in de gaten. Ik denk van ja, dan gaan ze nou snel ziekje naar een tussenoplossing. En toen dachten we van nou, misschien moeten we toch wat opzetten om ervoor te zorgen dat ze in ieder geval een wat nijere auto kunnen rijden, een wat veiligere auto. Iemand die net om zoveel maanden bij de garage zit. Om haar ouders te helpen en de pleegben een veilig wenplak te jan, hebben Cor en zijn broers en zussen een crowdfunding opzet. Heid en Mem Brouwer winnen er eerst minder enthousiast over, maar de band vinden de inzamelingsactie meer als verzinnen. Nou, ze staan altijd voor orenmeesten kleer. Ze zijn sowieso ook altijd heel gastvrij. Iedereen een keer binnenkomen, iedereen is van harte welkom. Ze helpen altijd orenmeesten. Ja, en daarnaast ga ik, dit is eigenlijk alles wat ze gaan. Dit is alles wat ze doen eigenlijk. Volledig met de band. Ze hadden daarnaast net nog een baan of zo werd ze hun tierton kwijt binnen. Het streepbedrag van de crowdfunding is €20.000, waarvan in een week al €6.000 ophellen is. De brouwers binnen de tier dankbaar voor, naar alles wat ze mij maken hebben. Al zal het nog wel wat tijd kosten om alles een plakje te jan. Ja, ik merk ongeveer dat die wie bij de keuken vooral, die ziet er bovenop. Ik merk nou op dit moment nog steeds wel dat er het nog wel moeilijk mee had. Had het er nog wel een prut over en ja, het is nog net helemaal 14. Ik denk ook dat het nog wel even wordt. Het busje is met hier dat op in de groepsapp zet toen dat gebeurde. En toen had ik voort bellen om te vragen van wat er gebeurt, wat er aan de hand. En toen jij ik eigenlijk voort wil dat zij op dat moment ik nog net helemaal bij zin weer. Dus dan moest dat, ze het zelf op dat moment nog net helemaal verwerkt, zeg maar. Maar dat, ja, op zich gaat het nou eens met hem wel aardig.